Ja, ik ben wel eens in die boom geklommen, ja. Ja, daar ben ik door mijn vader uitgehaald toen. En daar heb ik flink op mijn sodemieter gekregen. Deze paardenkastanjeboom is tussen de 70 en 90 jaar oud. Heeft een omtrek van 4 meter en 12 centimeter. Een monumentale boom aan de Rokanjestraat in Sjaloos. Maar hoe lang staat hij daar nog? Er is door de gemeente Rotterdam een kapvergunning verleend. Want op deze plek staat de bouw van nieuwbouwwoningen gepland. Bewoners hebben bezwaar gemaakt tegen de kap. Ik ben heel erg gehecht aan die boom. Het is het gezicht van de straat. Het is als hij hier in het voorjaar die straat in komt, als hij in bloei staat. Het is onvergeven mooi, prachtig mooi gezicht. Echt. Ja, ik zou het vreselijk vinden als hij om moet gaan. Want het is het juweeltje van de buurt. En hij is kerngezond en hij schittert hier. Nou ja, en het geeft zuurstof en biodiversiteit. En de hele buurt geniet ervan. Ook de bomenridders zijn in actie gekomen. Op een aanvraag voor een boom van deze omvang, daar slaan bij ons alle stoppen door. En zijn we gaan kijken. Hebben toen direct besloten om bezwaar te maken, omdat deze boom wat ons betreft dus niet ziek is. Maar in de overwegingen van de kapvergunning staat nou juist dat de boom ziek is. En hij zal niet herstellen van deze matige conditie. Degene die dat heeft vastgesteld, die heeft dan iets anders geconstateerd dan de twee boomdeskundigen die wij geraadpleegd hebben. Die boom is absoluut niet ziek. De drie items die opgesomd zijn, die hebben ook wij aangetroffen, maar die zijn absoluut niet bedreigend voor de toekomst van deze boom. Wij denken dat er belangen zijn om die boom weg te krijgen en een smoes dat die ziek is. Het is afwachten of de bezwaren worden toegekend. De buurt hoopt dat de boom wordt gered. Ik weet niet hoe dat af gaat lopen, geen idee. Maar we gaan ons best doen. En we hopen dat we het tegen kunnen houden. Daar gaan we voor. Het wordt een lastige, maar wij staan, dat ziet de kijker ook, pal voor de boom. Letterlijk staan wij pal voor de boom.